opnieuw mijn hart gevolgd om op een podium te staan. Vond steeds opnieuw excuses om voor mijn droom te gaan. Ik heb van me laten horen, geschreeuwd in de duisternis. Het is veel sterker dan mezelf, het mooiste dat er is. Ik wil die tekst, dat ene woord, dat door merg en been heen gaat. Blijf zoeken naar die ene zin, zodat de onrust ons verlaat. Dat ene lied, dat niets ontziet, troost en tranen lacht. Dat de wereld op zijn kop zet, alle pijn verzacht. Ik wil je laten voelen dat een mensenleven telt. Ik wil de grootste graaiers jagen door hun eigen mijnenveld. Ik wil dat grijntje hoop, ook al is het nog zo klein. Ik wil wat onbereikbaar is, bereikbaar laten zijn. Over alle grenzen gaat. Blijf zoeken naar die ene klank, zodat een nieuw begin ontstaat. Dat je me zingen hoort en dat het je raakt. Ik wil dat het je verstandig en onverstandig. Dat wil ik, totdat iedereen, iedereen het ziet. Tot mijn allerlaatste, tot mijn allerlaatste, tot mijn allerlaatste, allerlaatste lied. Johan Fransen. Jawel, beste mensen. Even een daverend applaus voor Van Piekeren. Mag ik hem nog één keer horen? Kom ik eindelijk op? Is het doodstil? Welkom bij Dichter bij ons, waarbij we dichters bij ons brengen. Het is natuurlijk een productie van Cultopia IBTV. En in mijn opinie kan iedereen eigenlijk in principe dichten. Ik bedoel, je hebt zelfs beroemde dichters met dyslexie. Hè? Dat zijn prachtige gedichten. Een beetje lastig lezen af en toe, maar het is heel mooi. Of bijvoorbeeld dit prachtige gedicht van psycholoog Virginia Satir. Ze heeft het in het Engels geschreven, dus ik heb het even uit de losse pols in het Nederlands vertaald. Nou, daar komt hij. Ik geloof dat ik geen groter geschenk kan ontvangen dan door de ander te worden gezien, te worden gehoord, te worden begrepen en aangeraakt. Het grootste geschenk dat ik kan geven is de ander zien, te horen, te begrijpen, aan te raken. Wanneer dat gebeurt, voel ik dat er contact is gelegd. Nou, dat is een beetje waar het voor mij vanavond om draait. En we gaan lineair direct daardoor naar de volgende dichter. Eentje uit de oude doos. Dan heb ik het niet over de achterbuurvrouw, maar gewoon iemand die al wat langer hier meedraait in het dichtercircuit. Ik wil eventjes handjes op elkaar. Een daverend applaus. Hij staat nog te kletsen met de opnameleider. Beste mensen, Juffu de Ruiter. Onder mijn voeten,
is een stad gebouwd. Geen stad waar jij en ik kunnen toeven. Geen supermarkt, café of tweedehands. In deze stad kunnen wij onze voeten dopen. Een stad om in te verzinken. Je zal geen mensen zien zoals jij en ik. Je zal de lucht benauwd om je heen voelen drukken. Ademt steeds verder in. In deze stad wonen mensen met gedachten zwaarder dan koper. Achter de laatste huizen glinsteren de pas geploegde akkers. Dochter, neem het verhaal van je moeder en dat van je vader. Sla ze allebei aan diggelen. Probeer daar één ding van te maken. Je maakt iets wat nog niet bestond. Of toch, als je door je wimpers kijkt, dan lijkt het wat. Op sommige breukvlakken past niets. Daar houdt alles op en begint niets. Soms past één stuk van de een wonder wel op dat van de ander. Je eerste woord, je eerste stap en ook wat niet gezegd werd en keer op keer verteld. Dankjewel. Nu gedicht van mijn moeder. Voor een moeder. Mijn schone vloer. Er bestaan vele redenen waarom je voortdurend je huis schoon wilt maken. Als je huis niet schoon is, word je voortdurend herinnerd aan chaos en dat wil je niet. De chaos van plannen en gemiste mogelijkheden. Het fijne van mogelijkheden is dat je nog niets hoeft te doen. Het kan nog. Het aangename van het woord nog is dat het geen negatie is. Een negatie echter is ook wel eens handig op zijn tijd. Het grappige aan handig is dat het qua betekenis lijkt op manipuleren, alleen klinkt het een stuk aardiger. Zo klinkt het ook veel aardiger dat ik mijn huis opruim om zo de chaos in mijn hoofd te ordenen en dat alles dan vanzelf goed komt. Mijn daad van verzet. Dankjewel. En nu komt de oma. Moeders theepot. Sommige mensen lachen nooit. Een heelal torsen zij in hun ogen. Als manen en planeten draaien steeds dezelfde woorden om hen heen. Volkstuin, britsen, hoe kleinkinderen geschilderd met felgekleurde steentjes. Turend over het net gemaaide gras gaat in hun blik de zon onder. Schenkt moeder rood licht in porseleinen kopjes. Turend in porseleinen kopjes gaat het gezon onder. De zon kruipt als een mol de grond in. De moeder blijft schenken tot het aarde donker is. Dankjewel. En tenslotte een liefdesgedicht. Als je bij me wilt zijn, voeg je dan naar mijn tijd. Dan kunnen we door een snede in het uitspansel weglippen. Het is verwonderlijk hoe diep angst is en alles wat mooi is kan overschaduwen. Voordat we iets waren, was er het woord. Dus zeg het dan, schep het dan. Ook ik zal jouw wereld moeten betreden. De zon, planeten, sterren leren kennen die er schijnen. De planten, de dieren hun namen horen. Genieten van jouw water, jouw land. Of het gelukkig eindigt, is er een happy end voor een continent op drift, voor een regendruppel, een rivier? Denkt de vogel, goh, nu ben ik gelukkig. Maar hij springt wel op en vliegt. Dankjewel. Helemaal te gek. Hartstikke bedankt, Juvu. Nou, het,
je zal maar zo'n liefdesgedicht op je bus krijgen. Ik denk bij mijn eigen, nou, heerlijk, als ik een bus zou hebben, zou dat tof zijn. We gaan gelijk verder met de volgende dichter, Martijn van Spankeren. Hij schrijft prachtige gedichten, maar hij heeft ook een prachtige vrouw meegenomen, Claudia Ray. Samen maken ze ook muziek. En dan denk je, nou, een klein, vreel vrouwtje wat er staat. Wacht maar totdat zij eventjes gaat zingen. Dan zal je wel wat meemaken. Even een daverend applaus voor Martijn van Spankeren, Claudia Ray met New Coat of Paint. Goedenavond. Het gedicht wat ik ga voordragen heb ik geschreven als een ode aan Café Het Monumentje. Saskia had mij gevraagd of ik... Dat wou doen als een soort ode aan het Bruine Café. Een monumentje. De vers gestemde piano al tijden onaangeroerd. Een man met een hoed die onbedoeld boven de cacophonie uitboert. Sorry. Een vals kreng die het hardst om haar eigen grappen lacht. Een oude man leest onverstoord de krant, wachtend op het vallen van de nacht. Een vreemde dame met een lichtelijk overdreven, diep uitgesneden décolleté waggelt wiebelend met een glaasje port in haar hand richting de wc. Een pokdalige heer bestudeert met precisie zijn glaasje rode wijn. En schrijft op een filmpje, als ik het van een nuchtere kant bekijk, zou ik altijd dronken willen zijn. De werkeloze beschonken timmerman spuwt zijn portie gal, brengt daarmee zichzelf in de gammele kruk ten val. De klok boven het schilderij heeft nog de kracht, nog wil, wint zich niet meer op en blijft gewoon maar stil. Jo Pieter, word even wakker. Ik sta al meer dan 76 seconden hartstikke droog. Er verschijnt een begrijpende glimlach van achter de toog. Dames en heren, Claudia Ray. She sends me blue Valentine's, all the way from Philadelphia, to mark the anniversary of someone that I used to be. And it feels like a warrant out for my arrest. Baby, you've got me checking in my rearview mirror. It's why I'm always on the run. That's why I changed my name. And I didn't think you'd ever find me here to send me blue Valentine. Like half-forgotten dreams, like a pebble in my shoe as I walk these streets. And it's a burglar that can break, it's the thistle in the keys. It's the burglar that can break a rose's neck. It's the tattooed broken promise I've got to hide beneath my sleeve. And I didn't think you'd ever find me here. She sends me
Valentine. Though I try to remain at large, they're insisting that our love must have a eulogy. Why do I save all this madness here in the nightstand drawer? That a heart upon my shoulders, baby, I know I'd be luckier to walk around everywhere I go with this blind and broken heart that sleeps beneath my lapel. Instead, these blue Valentine, they remind me of my cardinal sin. I can never wash the guilt or get these bloodstains off my hands. And it takes a whole lot of whiskey to make these nightmares go away. And I cut my bleeding heart out every night. I'm gonna die just a little more on each St. Valentine's Day. Don't you remember I promised I would write you blue, blue Valentine, blue Valentine, blue Valentine. Woo! Nou, hallo? Camera? Dat bedoel ik weer. Hè. Dit was helemaal geweldig. Hartstikke bedankt. Nu Code of P met Claudia Ree en Martijn van Spankeren. We gaan gelijk verder met de volgende dichter. En dit is eigenlijk onze huisdichter bij IBTV, Aurora Guts. En dit keer heeft ze ook een hele speciale gast meegenomen, Robin Veen. Welkom. En we hebben een Randy. Kom even bij me alsjeblieft. Want we hebben namelijk, we doen alles coronaproof. En nou heb Robin geen microfoon. Dus dan hebben we Randy en die maakt de hele avond onze microfoon schoon. Dus ik ga hem heel even. Zo, dankjewel. En laten we dan maar beginnen waar de dichters meestal eindigen. De kroeg. Bruin café. Het kabbelt tegen de wanden op. Verlies kun je niet verdrinken. Op de bodem ligt zand van vroeger en nooit wordt het hier later. In grijs gerimpeld water mompelt de berusting. De wit gestreken man zwemt voortdurend heen en weer. Of ik me zonde overpeins, vraagt hij. Twee blondines druppelen na in zijn hand. Een lach borrelt naar de oppervlakte. Altijd met de deining meebewegen, denk ik. Of ik me zonde overpeins. Zolang ik zwijg, wordt hier de leegte keurig omgespoeld. Spaar dat maar op voor het eind, want we hebben maar 10 minuten en dan gaat het veel te lang duren. Ja, Robin, mooi. Maar dat café ken ik ook. En ik was er een keer op een stille middag. Dichtzicht. Een in bar gedachten verzonken vrouw zit er met onzichtbare blik bij elkaar gedacht. Het is breed in de avond en zij flakkert in het zweemlicht van schemer. De man achter de toog schenkt haar de wijn, een opgeraapte glimlach en staart Jessie Noten na. Zij kijkt naar dingen voorbij de grenzen van haar ogen, dwars door het dichtzicht van rook, voorbij de muren van de stad. Na een laatste slok wijn stapt ze in zelfgeschreven stappen,
buiten de bar, het rook, het zicht. Maar dan iets heel anders, Robin. Vakantietijd. Ik weet niet of je daar iets mee hebt. Nou, dat vertel ik je straks wel. Ik was in ieder geval een keer op doortocht in Frankrijk en ik stuit op een heel oud huis. En er stond ook een hele oude vrouw achter het raam naar buiten te kijken. Village de Beze. Deze muren verdragen de tijd. Oude scheuren naast verhitte bloemen bezingen het verval. En hoe worden ze benijd door de toerist op het plein? Voor het raam staat een vrouw, tegelijkertijd gepoot met de oude pinus in haar tuin, kijkt ze naar drijvende lucht, naar de uren die ze had. De kommer van de krimpende maan verdort ook het water van huid en groen. De wijn in haar hand treurt. Ze slikt en verdrinkt de leegte. Het wachten om als muren tijd te verdragen. Dat is mooi, maar ik persoonlijk heb het niet zo op vakantie. Onrust. Met één oog tuur ik in de stilte die ik niet begrijp. Ik ben geen erfgenaam uit het stenen dal. Ik zie niet hoe de muren lopen. Zelfs de kerkklok slaat voor mij geen diepte. In schitteringen deint de rust. Om het onbereikbare te vinden, hoef ik enkel maar te kijken. Toch loop ik telkens weer de zee in. Room vergeefs de golven af. In het dronken afgeknipte landschap draaien kranen hoekig op de wind. Sneeuwbrand van de bergen, het hele dorp ruikt naar zeep. Te moe om weer te pakken, dalen de dagen in. Un brandy, por favor. Hoeveel kastelen nog? Ik heb met je te doen, Robin. Ja, je kunt beter in het buitenland ergens een tijdje wonen. Dat vind ik dan wel aardig. Ik heb een tijdje in Lissabon gewoond en daar stamt dit volgende gedicht ook uit. Dat is een bruggetje, hè, begrijp je. Eiland. In deze stad van zeelui en poëten sla ik vermoeid het zilte water gade. In elke golfslag klinkt er de sodade. Verstild heb ik zo urenlang gezeten. De jaren werden uit mijn hand gebeten. Ik zag het blije kind dat pootje baden, verdrinken in de tijd en ik doorwaadde een leven dat ik liever was vergeten. Vergeefs zocht ik in vele havensteden een aanlegplaats. Het bleek een waanidee. Een zeil verplaatste stilte over zee. Het zout verweekt het eelt van het verleden. Ik bleef een eiland in een oceaan. Het water zwijgt. Een oude man spoelt aan. Oké, Robin, ander onderwerp. Met vakantie doen we je niet echt een plezier. Gelukkig. Maar wat vind je dan van de tijd dat onze kinderen klein waren? Nou, dat is een mooie tijd. Kijk, en in die tijd definieerde ik de stad als een landkaart van waar alle speeltuinen waren. Ik heb er heel wat uurtjes doorgebracht. De gesluierde bloem. Op een bankje zat ik. Op een bankje zat ik mij door de jeugd van mijn kind heen te slaan. In de speeltuin, kijkend, wakend, begaan. Twee bankjes en een paar werelden verderop zat een gesluierde bloem. Mijn korte haar stak strak af tegen al die vliegende voile. Het biertje in mijn hand vloekte fel met haar in Ramadan gestoken handen. Er klonk een kreet. Een kind lag op de grond met daarboven het ijzeren rond van klimrek, kijkend op een betraand gezicht. Maar de tranen bleken niet echt nat en het kind streek zelf haar rokje glad. Op een bankje zat ik,
Op een bankje zat ik en mij troffen troostende ogen van de gesluierde roos. Zij gleden met aaiende blik over gedeelde schrik en lieten me zien. Er is geen verschil. Ja, kleine kinderen. Dat is wel leuk, maar zodra ze volwassen worden, dan zijn het net grote mensen. Buut Vree. Kinderen zitten in de voorkamer aan de prosecco te netwerken. Eerst hebben ze gezongen alsof ik nog niet lang genoeg heb geleefd. Vaders kregen roltoeters, moeders een kartonnen puntmuts. Eén voor één hebben ze zich vrijgebuut. Zonen zeggen dingen als, mijn pa zit links in het autisme spectrum. Dochters klagen over moeders die in bed plassen. Aan het eind van de middag zoeken ze jassen bij elkaar, kussen elkaar. De ouders krijgen ieder nog een zakje Xeroxat mee naar huis. Ik lig nog steeds onder het bed. De tijd is al lang uitgeteld. Wie wordt gevonden, moet hem zijn. Ja, Robin, de kleintjes worden groot. Ook ik. En ze zeggen wel eens dat ouderdom voordelen heeft. En dat vond ik altijd onzin. Maar misschien moet je daar zelf wel een beetje ouder van door zijn. Inderdaad. Tegenwind. Tussen het meisje en een oma valt wel vaker een donkere nacht. Het licht wint stil en de dagen in schrale mist trekken plooien in haar huid. In haar borst bedaart de grommende hond, zoals ook haar wiegende kont een vaste stek gevonden heeft. Zo vergaat de bron, terwijl de kleur wegsluipt uit haar haar. Tot het bloeden stelpt, weet zij niet dat haar bochten buigzaam zijn. Haar hart een collectief. Daarom is het dat grijs haar zonder woorden weet, dat tegenwind wel de rok opwaait, maar nooit de schat bemint. En dan zou ik willen eindigen met het einde. Het bittere einde. Oerkracht. Ik luister aan de grond en hoor de duurzaam voortwoekerende leugens. Hier sterft het leven omdat we losgezongen van de werkelijkheid de bomen tot in de hemel laten groeien. De zee draagt dode vissen aan. De staalfabrieken roken, mijn ene voet in teer, de andere in glas. Ik ben niet langer de argeloze wandelaar die onschuld draagt in plastic tassen. Ik zie het gebeuren, hoe de kraaienmars wordt gecomponeerd op de kale takken van een boom. Bladmuziek voor een stervend landschap. Ik zie het onkruid, hoor de bulderende golven, de ondubbelzinnig krijsde lucht. Uiteindelijk zullen we altijd verliezen. De branding heeft mijn voeten al veroverd. Nou, super bedankt Robin en Aurore. Aurore, we gaan je vast vaker zien natuurlijk bij IBTV. We gaan gelijk verder met de volgende act. We hebben hier naast mij Judy en Bert. Ze gaan natuurlijk gedichten doen, maar daarnaast hebben ze ook een stukje muziek. En dat is van de Arden Bed Band. Dus even je handjes op elkaar, een daverend applaus voor de Arden Bed Band. Het is Judy Karate en The Ardent Bed Band. Is een mond vol. Goed, van het bittere einde van mijn voorganger gaan we even terug naar een dromerige namiddag. Namiddag. Zonlicht druppelt door het breekbaar kader. Frame van glas. Warm gewijs en pizzicato. Lichtjes tokkelend op de huid. Zo te zitten, zonder denken, tot het doven van de dag, tot het licht verdwijnt in stille sferen,
geruisloos, vervagend, opgaand in het zacht fluweel, het paars en zwart van deze nacht. Summer shines its light, the rain washes the sun will dry the raindrops, I'm outside. This rainbow is like a bridge, it makes me wanna dream, it makes me wanna dream. About you and me. In the wind I hear your voice, carve your name in a tree, see your face in a cloud, I'm feeling strong. Feel your arms wrapped around me, it makes me wanna dream, it makes me wanna dream about you and me. Laughter rolling from and towards me, the noise it gives me faith, it sounds so deep. Your smile is like the sea, the new sunlight shines on me, it makes me wanna dream above and me. Yes, it makes me wanna dream about you and me. De zomer schijnt haar licht, de regen wast de zon droogt de druppels. Ik loop buiten. De regenboog als een brug. Het maakt dat ik droom. Het maakt dat ik wil dromen. Over jou en mij. It makes me wanna dream. About you and me. Yes, it makes me wanna dream about you and me. Ja hoor, de volgende dichter staat alweer klaar en het is een bekende IBTV'er, want je hebt al eens vaker bij IBTV opgetreden. Ik wil even een daverend applaus, even de handjes op elkaar voor Jahan. Nee, sorry, we gaan het even helemaal overdoen.
Dat komt door die 0%. Daar raak ik een beetje van in de war. We gaan nu luisteren naar een dichter die al vaker bij IBTV optreedt. Toch? Dat klopt, hè? Dat klopt wel. Dat zover was ik helemaal goed. Ik wil even de handjes op elkaar. Even een daverend applaus voor Gerardo. Ik staar haar foto tot waas. Haar lach tot hartslag en omkader de jaren met mijn adem. Kom tot mij, wegbelijning. Boomschorse seconden achter pompen en ijzer. Assen die armen ritmisch laten dansen in streling voor mijn kijkers. Hier ligt men, briketten letters op, plinten accenten. Bedekt men met verf de verscherpte paletten. Was zij hier maar alvast, in mildheid gestoken, haar armen om mijn borstkas heen geklemd. Zo rozig als in mijn dagdroom, 13 dagen ver in december. Toen de galm van 4 zachte klanken, als antwoord op bons en ratel, het drukken bij de lurven pakte en schaafde tot verhalend zaagsel. Hier zit geen architect zonder werk, geen leegte om vrees verlegen. Hier danst de lak door kernen, langs kerken, ontegenzeggelijk fideel. En ik dreun mijn sleutels tussen het met kleur bedrukte stof. Het rubber zucht in geulen als de wagen de kanalen torst. Daar het licht, door de deur geblokkeerd. Hier verdoezeld achter blouse en bloemen, ik. De straat ademt gastvrijheid. De schemer maakt beelden tot film van mijn bijster zwijgen. En dit zijn toch echt haar lippen, gedrukt op de mijne. Voor even vergeet de wijzer mij mee te nemen naar de volgende lijn. Weet ik niet meer hoe haar pupillen glinsteren, hoe zij mij met haar stem temt tot sereniteit. Mijn hartslag in cluster. In haar omhelzing zingt het ritme de kamer tot rust en ik absorbeer de stilte van haar lippen gulzig. Mijn vingers wurmen zich langs haar krullen, terwijl haar blik mijn blikveld vult. Mijn hart sjeest, schreeuwt en smeekt. Stuur mij terug naar die seconde vlak voor de kus. Zijde zacht, ietwat verlegen. Naar de laatste lagen asfalt, vlak voor het stoppen van het draaien. Naar de pauze in de blauwe mantels, door ijzeren pijlen weggevaagd. Naar de eerste der blikken, die je grenzeloos versterkt, wat ik allang wist, stellig bevestigde. Ik hou van jou, met heel mijn hart, integer hart, omkaderd met mijn lichaamsbouw. In elke storm in slag doorgalmend in mijn ivoren schouw. Daar ik door jou mijn hart in parten snijd, mijn lichaam stript tot klinkklaar gevoel. Buiten jouw liefde brengt niets mij heil, purig vuur en onverbloemd. En geven wij het heden de bons, door tijdsbesef onterfd in blikken. Laat ons dan morgen met gestolde hartstocht dicht solderen en het als de onze aan deze wereld doneren. Dank u. Hartstikke bedankt, Gerardo. En dan gaan we nu verder naar de volgende IBTV-dichter, die ik eigenlijk al een beetje had verklapt. Sorry voor die blunder van daarnet. Ik wil even een daverapplaus en de handjes op elkaar voor Jahan. Dankjewel. Vervolgen. Wij weten niet wat de bergen vandaag in hun hoofd hebben om ons te verrassen. Met brood, water en stevige schoenen gaan we op weg. De top, niets minder dan dat, wacht op ons. Uitzicht op een nieuwe perspectief op de wereld. Misschien komt er een moment waarop wij niet langer de moed hebben om verder te gaan. De schaduw van de duisternis heeft ons
gevangen. Toppendal, onbereikbaar. Dit hebben wij altijd geweten. Maar wij zijn die bergbeklimmers die de weg vervolgen. Kind van natuur. Natuur. Als een kind meegesleurd door de grijze wind. Boven het dak, verborgen onder een dikke wolkenlaag. De natuur was mijn geliefde waar ik altijd in mag lopen. Zoals een vogel die haast haar kind te voeden. Nu onzichtbaar door de rook. Is die jeugd gestolen, versnellen, vergrijst. De waarheid in mist gehuld. Maar gelukkig, de erfgenamen de ogen geopend. Heel mooi, Jan. Je proeft gewoon elk woord. Geweldig, fantastisch. Dit is een beetje in het serieuzere werk natuurlijk. We gaan nu gelijk verder met iets luchtigers. Ze zijn eigenlijk de avond begonnen, veel beter dan ik dat deed natuurlijk. Ze zijn al heel vaak bij IBTV geweest. Ik ben er helemaal gek op het duo. Ik wil even een daverend applaus, handjes op elkaar voor het duo van Piekeren. Ja, maar zo vrolijk wordt het niet hoor. Nee, we zijn hier echt puur op therapeutische basis. We hebben het afgelopen jaar alleen maar scheiding en crematies gedaan, dus verwacht geen vrolijkheid van ons alstublieft. Beneden in de gang heerst eeuwig duisternis. Gelukkig dat in het huis hiernaast nog stromend water is. De regen blijft maar vallen. De muren zijn verzadigd van het vocht. Wie voldoende cash heeft is al lang vertrokken. Heeft al lang een hoge droge plek gezocht. Winkels dichtgetimmerd, leeg geplunderd. Het lege bewaakt de straten. Het is doodstil in de stad. Alleen het geluid van het wassende water. Nederland is in een vrije val. Hoe lang dat duurt? Geen flauw idee. Lieverd, waar ben je? Groeten uit de Indische buurt aan zee. De banken en overheid failliet. Jarenlang voor niets gespaard. De AIX verdampt tot nul. Alleen voedsel is nog goud waard. Geen internet, geen telefoon, alleen een radio. Er is al maanden geen stroom. Deze winter wordt het oorlog om de allerlaatste boom. De Veluwe, één groot tentenkamp met vluchtelingen uit de polder. Die het water overleefden op een boot of op een zolder. Lieverd, als je terug bent, neem ik je mee. Dineren bij het leger des heils. Lekker soep met brood en slappe thee. Groet uit de Indische buurt aan zee. Mijn spiegelbeeld in het slaapkamerraam dwingt me om stil te staan. Ik probeer hem te ontwijken, maar hij kijkt mij vragend aan. Toen het klimaat van het graaien verloor, ben ik de straat niet opgegaan. Toen de tijd nog was te keren, heb ik helemaal niets gedaan. Beneden in de gang heerst eeuwig duisternis. Gelukkig dat hierboven nog een droge ruimte is. Daar blijf ik op je wachten, schat. Hoe lang dat duurt, geen flauw idee. Ik voel dat je nog leeft, mis je. Groet uit de Indische buurt, de Indische buurt aan zee. Hé,
Helemaal geweldig. Hansje, kijk maar aan of dat je water ziet branden. Van Piekeren, heerlijk. Ik kan er verder niks over zeggen. We gaan gelijk verder. Met iemand die er eigenlijk voor heeft gezorgd dat ik in het hele dichtersgebeuren terecht ben gekomen. Ik draag hem een warm hart toe. Ik zeg het hem nooit, want anders gaat hij naar zijn schoenen lopen. Het is gewoon mijn beste vriend. Meer kan ik er niet van zeggen. Ik wil even een daverend applaus voor storyteller Hans Molenaar. Dankjewel. Nou, allemaal welkom. Ik had 2 gedichten voorbereid. Vanmiddag even snel gedaan natuurlijk tussendoor. Je kent het wel. Het eerste gedicht, daar heb ik al maar 1 strofe van, dus ik kan maar heel kort daar iets uit voordragen. De rest komt de volgende keer. En dat heet, jullie kennen allemaal het verschijnsel spoken words, maar ik ben eens de andere kant op gegaan, unspoken words. Dat zijn gedichten voor de zwijgende meerderheid. Alleen de gebaren zijn er. Eerste strofe. Dat was het. Onthoud de titel Unspoken Words. Oh, je moet mijn bril even opzetten. Dat is het voordeel van Unspoken Words. Dan heb je geen bril nodig, maar bij deze wel. Ik heb sinds... mijn vrouw heeft sinds september 2019 een heel lief klein hondje. Is nu ook mijn hondje. Sammy heet hij. Sammy, de groetjes, die kijkt. En daardoor kom je elke dag in het park. En in het park kom je steeds meer mensen tegen met hondjes. Vooral die coronaperiode neemt dat aantal enorm toe. En daar heb ik een volgende gedicht over gemaakt. En dat heet Coronaliefjes. De avondklok zuigt straten leeg. De zon trekt velden en parken vol met eenzamen en alleengaande. Wanhoop niet. Vul je dagen, vul je nachten, vul je gaten met hondjes, hondjes, hondjes. Een pandemie slaat trom en leven, trekt gaten aan tafel, trekt gaten in bed. Vul ze met hondjes, hondjes, hondjes. De virologen vieren feest, nog nooit zo doorslaggevend geweest. En aan de andere kant hun slachtoffers in het land, die het leed verzachten met hondjes, hondjes, hondjes. Onzichtbare muren worden geslecht. Mensen spreken mensen, spreken mensen, spreken mensen zomaar aan. Kijken vertederd en jaloers naar al die hondjes, hondjes. Hondjes. Ach, mevrouw, hoe heet die van u? Ah, echt. Waar, hoe gaat het nu? Heeft u alle vaccinaties al gehad? Ik nog niet. Daarom lopen wij hier rondjes. Scheelt elke week weer pontjes. Dankzij de hondjes. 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 Willem Engel. Oh nee. Ja, Willem Engel en Thierry Baudet houden open huis op het plein. Willen voor altijd samen smelten en altijd de slimste zijn. Willem voor en Thierry achter. Lekker op zijn hondjes, hondjes, hondjes. En wat doet u na de pandemie? Terras, theater, brasserie, cinema, wat staat er op het menu? Maak je niet dik, want Chinees en Koreaan ontfermen zich graag over al die hondjes, hondjes. Hondjes. Zo, en dan mag ik... Jawel hoor. Nou ja, ik heb niks te veel gezegd. Als je dat hoort, dan begrijp je wel een beetje waarom ik er toch maar gewoon in mee ben gegaan. Hartstikke bedankt, Hans. Graag. Ga jij Sjanne aankondigen? Ja, nou ja, jij ging dat eigenlijk doen. Ja, hè? Ik herkende die niet, want... Ja, zo we kennen gegooid. Er al vanaf 12 jaar, beste 7 jaar, mensen. Hoor. 7 toch? Jaar. Toen ze ja, maar... 7 was, kwam haar vader vaak in het café en nam die haar mee. Maar op de 12e heb ze dat boekie Letterregen uitgegeven. Ja.
Nou ja, vertel jij. Nou ja, jij en toen heeft ze bij ons bij Dichtersfestival Kattenburg, heeft ze achter in de Binnenhof, heeft ze toen op de bank gestaan, enorm goede voorstelling gegeven. Dat werd opgenomen de AT5. Ik dacht dat die Pieter zich daarmee bemoeid had, die er nog steeds bij zit. En die Klojo heeft het niet uitgezonden. Dus daarom is Shanna nu hier. Ja, want IBTV is gewoon veel beter. Een daverend applaus voor Shanna de Ruiter. Graafmachine. Ik heb korsten op mijn lijf, ze liggen in lagen op mij. Als ik ril, bewegen mijn korsten mee als platen van een harnas. Scharnieren kraken, mijn handen krabben. Een klasgenoot zei dat je van kou een gave huid krijgt. Ze kijkt me aan met kapotte lippen. Haar woorden blijven plakken aan haar labello. Luisterend naar mijn eigen brein, volg ik gedachten en probeer ik mijn vinger erop te leggen. Er is een touw dat in me genesteld ligt. Het baant zich door mijn aderen. Alleen nog een piepend verlangen. Nog even en de stoeptegels breken van de ijzel die er lag. Of mensenhanden als graafmachines. Het zand blijft zitten onder hun nagelriemen, terwijl ze schreeuwen. En aangezien iedereen het toch al over het café had, ik was toevallig vorige week aan het schrijven, ook bij het monumentje. En toen kwam dit. De barvrouw geeft een biertje en krijgt er woorden voor. Bij mij aangekomen knik ik en schrijf ze op. Een meisje heeft een playlist met nummers van haar ouders. Naar alles luistert ze, behalve Hazes Junior. De mannen voor haar knikken. Ze zegt dat grote mannen de kleinste harten hebben. Het café. Doorgeefluik naar de wereld. De voorbijgangers probeer ik even aan te raken. Ik pak een hand. Streel een wang. Vang een haar. Een stelletje aan de andere kant van de straat zoenen alsof ze vliegen. Met hun armen naar achter raken hun lippen elkaar net. De ratten in de stad wachten af totdat de gracht wederkeert. Zij, begraven en weer uitgediept, staat voor de herinnering van heen en weer. Zij steekt haar armen uit voor schepen en graaft soms dieper dan we willen, zodat wij onze kop niet in het zand. Zij vertakt zich door de straten en trekt onze verhalen met zich mee. Soms gedijt zij als ons afvoerputje. We gebruiken haar zoals we met de wallen doen. De huizen laat zij weten, ze zakken centimeter voor centimeter scheef. Want dat is ze, powervrouw en feminist. Ook zij kent kuilen. Zorgzaamheid maakt soms hol. En als de regen lang laat wachten, leeg. Zij recht horizontaal haar rug en fluistert woorden in je oor. Menig toerist liet zich vangen als ze pissend en lallend van wal vielen. Maar je moet haar woorden vinden, zoals je stotterend een woord ontdekt. En mijn laatste, Parsifal en ik. Bekend verborgen gebleven, het bos waar we opgroeiden omhelste ons. Maar telkens viel er een gat als we liepen over de wegen. Zijn moeder verstopte hem voor haar eigen angsten, maar kinderen vinden die vanzelf. De neuzen wezen, de nekken draaiden en ze keken. Je kunt je niet verbergen in de meerderheid als je daar niet hoort. Het stadse meisje, pas maar op, straks word je net als zij. Leg haar haren vast, anders wapperen ze en verspreiden ze haar woorden.
We liepen nieuwe stappen op oude paden, naar orde van stenen waar minderheid de meerderheid was. Als de haven is afgebroken en we uit gaan varen, kijken we nog even achter onze schouder. Slappe benen droegen hem langs zijn bestemming. De tafel was rond, hij bleef er omheen lopen als een kat achter zijn eigen staart. Ze keek achterom en de wegen spleten. Daarna moest ze haar eigen gewicht dragen. Het meisje werd een jonge vrouw. Haar haren werden rood, haar haren werden kort. Ze knipte ze af zodat ze haar verhalen zelf kon vertellen. Na vele malen van aankomen kwam hij aan. Deze keer vroeg hij het juiste. De stenen in haar buik brachten haar naar steden in gedachten. Daar waar de benen lang en de hakken hoog de lucht in zwieren. Hartstikke bedankt, Shanna. Helemaal top. We gaan verder met een begenadigd kunstenaar. Het is gewoon een duizendpoot. Hij schrijft boeken, hij doet columns. Hij kan ook echt prachtige schilderijen maken. Ik krijg er nog steeds eentje van me. He, voor mijn ouders. Dan hebben we dat nu online op tv, papa, mama. Hij heeft ook zijn band meegenomen. Ik wil even een daverend applaus voor Gabriel Kousbroek en de Motortoaster. Nou precies daar gaan staan. Aan de overkant is er toch zo'n plek. Als je het niet snel weghaalt, dan duw ik het aan de handrem. En als dat een verkeerschaos veroorzaakt, dat kan me niks schelen. Dat kan me niks schelen.
Barrière straat, Diemer Parklaan, Vennepluimstraat. Vergeet u straks niet uit te checken. Please remember to check out. Stijgen eiland. Bob Haremslaan. Bob Haremslaan. Bob Haremslaan. Bob Haremslaan. Bob Haremslaan. Bob Haremslaan. Zuiderzeeweg. Zonder grens. Tunnel. Rietland Park, Kattenburger Straat. Please remember to check out the Pussycats. Muziekgebouw en Pimhuis. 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 Amsterdam Centraal Station, eindpunt, einde van de bestemming, eindpunt, einde, please remember to check out. Ja, je moet natuurlijk wel bij de les blijven. We gaan nog één keer genieten aan het einde vanavond van Gabriel en de Motortoaster. Maar we gaan eerst verder met een andere dichter. En deze dichter is ook kunstenaar. Want hij zorgt ervoor dat we al die prachtige poses die je aan de achterkant ziet ontworpen worden voor IBTV. Beste mensen, ik wil eventjes een daverend applaus. Handjes op elkaar voor Marcel Ozymantra. In velden. We stonden in het huizenhoge gras, wezen van de vooruitgang, blond haar in wind en zon gebrand, de schortjes tot aan de tanden met bloemen bezet. We juichten bij het aanzien van de raket, een vogel, een ijsje, het smolt allemaal. Aan één in het landschap. Zonder verdriet werden de laatste paardenbloemen uitgeblazen. En dan nu een nieuw gedicht. Ik loop met het duister van binnen in het duister van buiten. De nacht is hard, gevat in kristallen licht, schitterend uit de ramen. Zoveel zielen gevangen in angst en ik loop met God die mij zal beschermen. God die mij 20 jaar geleden bijna de adem benam en misschien dat weer zal doen. Ik loop met God en weet niet of hij mij wil beschermen. God rommelt ook maar wat aan, zijn vriend onlangs. Maar hij twijfelt. Hij twijfelt al zo lang als hij leeft. En ik loop het licht in. Het onverbiddelijke. De merknamen zijn onverbiddelijk.
De TL-buizen zijn onverbiddelijk. Het is hier zo stil. Enkele klanten schuifelen achter hun kar aan. De computer is vriendelijk en vraagt niet meer dan ik kan geven voor dit eten. Dat ik straks aan moeder ga voorzetten. En dan een gedicht wat ik in een hele leuke vorm heb gedaan met mijn collega Desart. Voor de muzikale samenwerking Syndroom Stockholm. En dat heet Het Journaal. Het masturberen lukt al lang niet meer. Sinds ik steeds het bleke gelaat van een tv-verslaggever aan het einde van mijn pik zie. Dank u wel. Helemaal te gek. Bedankt, Marcel Ossimantra. Dan gaan we naar de laatste twee dichters van vanavond. Heel bijzonder. Vincent Heer hebben jullie vorige keer natuurlijk al ontmoet. En hij heeft zijn beste gabben meegenomen. Peter Faber. Ik wil even een daverend applaus voor Vincent Heeren en Peter Faber. Oh, dank je. Ik denk dat ik per woord geef aan Peter als eerste. Dus Peter, geef ze van Jetje. Even om mijn stemmen even los te maken. Rijmel de Russische componisten. Malesev de Rubinstein en Renzi Tsakovsky. Sapelnikov, Dmitriev, Tcherepriki, Zanovsky, Godovsky, Atsibijev, Mnetska, Kamenko, Solovjev, Prokovjev, Chompo, Korozhenko, Glinka, Winkla, Bortinjansky, Rebikov, Jinsky, Medne, Balakarev, Solovtario, Kosinski. Sokolov en Kopolev, Dikensky, Zanovsky, Sosokovic, Borodin, Kliere, Novakovsky. Liadov en Karkanov, Marketi, Pachenko, Dargamishin, Sherbakov, Strivin, Palenko. Terwinsky, Nimse, Kosakov, Buzorsky, Kazanov, Glazanov, deze Kwikalineko, Romaninum, Rumsinski. 50, je bent geen reet aan, maar het is toch. ik doe een paar gedichten van een vriend van me. Levenslang gestraft is hij. Dus een leven zonder toekomst. En hij probeert toch zin aan zijn verdorde bestaan te geven. Was ik maar ter dood veroordeeld, dan had ik een poging kunnen wagen om me neer te leggen bij het onvermijdelijke. Nu zit ik levenslang en mijn straf is leef. Het is altijd nu, nooit morgen. En morgen komt nooit, ook morgen niet. Dood ik de tijd of dood de tijd mij? Ik zit hier veilig opgeborgen in een klein doosje met een slot. In een donkere, veilige brandkast zit ik veilig en word zorgvuldig bewaard. Wat ben ik waard? Mijn leven is als een brievenbus. Ik kijk als door een gleuf naar buiten en de wereld gleuft naar binnen en raast voort. En ik blijf roerloos zitten. Pak me! Vang me! Plaats me achter het ijzeren gordijn van mijn tralies. Knecht me. Isoleer me. Boei me. Knecht me. Pak me mijn ritme af. Ik gooi de poort open in mijn hoofd. Waar alleen ik woon. Onbevangen. Ongevangen. Verplaats ik mijn ziel waarheen ik wil. Gedichtje van Brel. Als je alleen maar kijkt, voorbij de rottigheid van het dagelijks journaal. De troon is vol haat en nijd, de smoeltjes moe en faal. Als je alleen maar kijkt, voorbij de lege hand en de woest gebalde vuist. Als je alleen maar kijkt, voorbij het straatgedreun, denderend van hoek naar hoek, gepiep, geknars, gekreun. Als je alleen maar kijkt, wanneer bij ziekte of dood de angst wordt uitgebruld door schepselen in nood. Als je alleen maar kijkt, voorbij het straatgeweld, strijdgeweld van tanks in vol ornaat. Als je alleen maar kijkt voorbij de laatste grens bedekt met prikkeldraad, dan ontdek je dat liefde nog steeds bestaat. Jouw hart
mijn hart, wat ongehinderd zijn ritme slaat. Jouw hart, mijn hart, wat ongehinderd zijn ritme slaat. En nu nog een uitnodiging als een date. Als je toch valt op mannen die niet deugen, als je toch valt op lelijk en kortaf, als je houdt van lomperikken die altijd aan het stikken, val op mij. Als je toch houdt van mannen die niets geven, om een nier of om een goed gesprek, als je snakt naar halve garen die geen afstand kan bewaren, als je toch valt, val op mij. Ik heb niet zo dat diepe. Ik werk niet op je gemoed, ik ben een oppervlakkig type, maar vasthoudend als het moet. Als je toch valt op mannen die iets hebben, van een zeeman, een kapitein, een lacherwal. Als je toch houdt van gebaren die een hijskraan evenaren. Als je toch valt, val op mij. Ik voel als ik je optil. Je voelt als ik je optil. Ik voel als ik je optil, nog steeds iets van verzet. Je weet toch waar ik heen wil. In de richting, in de richting, in de richting van het bed. Dames en heren, mag ik jullie aankondigen? De man die ik ontzettend bewonder, een multitalent. Hij kan gedichten maken, hij kan muziek maken, hij mag prachtige raps. We werken al bijna 15 jaar samen, hè? 15 jaar geleden begonnen in Amsterdam-Noord. Werken in gevangenissen. En al zijn gedichten kenmerken zich door een hele grote mate van eigenheid en echtheid. Een daverend applaus voor mijn partner Vincent Heeren. Dank je. Nou, geweldige introductie. Natuurlijk moeilijk om te toppen, zo'n man. Ik kan met jullie delen wat ik kan delen. Dat is persoonlijk. Ik ben 2 jaar geleden ben ik officieel gestopt met drinken en met recreationeel drugsgebruik. Dus ja, dat mag voor geklapt worden. Ja, klasse. Dankjewel. En ja, toen ik daar 2 jaar geleden mee stopte met alles in één keer, ging ik die zomer op vakantie naar Italië. Eigenlijk naar mijn schoolfamilie toe, mijn vriendin is Italiaanse. En daar merkte ik toch wel dat ik eigenlijk best wel veel dingen had die ik nooit verwerkt heb, zeg maar. Dus op een gegeven moment zag ik daardoor de boom het bos niet meer. Toen pakte ik weer terug naar mijn aanvertrouwde pen en papier. En toen heb ik geprobeerd om op papier te zetten, later in een laptop getikt, hoe ik me toen voelde. En dat wil ik graag even delen met jullie. Het gedicht heet Alleen. Soms voel ik me alleen. Het is raar. Ik ben een sociaal persoon, maar ook een blok aan mijn eigen been. Alleen verzonken in mijn hoofd en de gedachten van mij alleen. En als ik die niet kan delen, dan wordt mijn hart van steen. En daar ben ik steengoed in. Ik wil niet klagen, niks hoeven vragen. Ik zoek begrip. Ik zoek begrip in die dagen, maar ik ben door mijn vragen heen. Het helpt ook niet dat ik mezelf moet uitdagen. De verbeterde versie eindigt weer alleen. Dromen zijn niet langer vaag, want zelfs als ik wakker word en wakker ben, neem ik ze mee door de dag heen als handbagage. Ik slaap slecht en de mensen vragen, hoe gaat het met je? Ik heb geen antwoord voor ze, maar antwoord, laat mij maar even alleen. Een vicieuze cirkel is waar ik me in bevind. Vindingrijkheid even kwijt en ik voel me net een klein kind. Niet in staat om open te stellen, niet willen vertellen wat er scheelt. Bang om mezelf te kwellen, want er is geen antwoord dat ik vind. Oude routines ingeruild, maar soms zijn de nieuwe niet zo fijn. Niks meer drinken, niks meer roken en openlijk geconfronteerd worden met mijn angsten en pijn. Gevoelens van onmacht en niet over de tools beschikken om dit allemaal voor te zijn. De schijn is niet meer hoog te houden. Niet in deze staat, want dat is moeilijk voor mij. En dat vind ik moeilijk toe te geven, dus hou ik het maar voor mij. Want wie zegt mij het komt wel goed? En wie maakt mij weer blij? Want uiteindelijk ben je aangewezen op jezelf, maar ik vind mezelf niet zo fijn. Dus blijf ik in de cirkel, of blijft de cirkel om mij? Want hoe je het ook wendt of keert, ik keer keer op keer weer terug in mij. Mijn hoofd en mijn gedachtes, en ik mis de kracht om te relativeren. Ik wil het wel leren, maar ik heb te weinig tijd en ik verlies de wil om te presteren. Dus dan gaan we weer. Weer proberen. Weer wat leren. Maar het blijkt moeilijk in de praktijk. Er zijn facetten van mij die ik aardig vind, maar soms is niks wat het lijkt. Want deze persoon die ken ik niet. Althans niet zo goed als het zou moeten zijn. En dan zit ik te huilen in de tuin van een ander land. Overmand door emoties.
Een drenkeling aangespoeld op het strand van een verlaten eiland. Aangewezen op zichzelf. Niet zielig, maar wel alleen. Ambitie en identiteitsvorming. Ik waarschuw vast, op de helft moet ik even mijn hand naar het beeldscherm doen om even te scrollen. Dus dan weet je het. Als ik mijn identiteit moet afspiegelen naar mijn ambitie, dan is er tegenwoordig niks wat ik nog over het hoofd zie. Niks wat mij weerhoudt om die persoon te zijn of willen worden die ik nu voor ogen heb. Waarvoor ik nu respect kan opbrengen. Ondanks het feit dat diezelfde persoon de ware ik vaak bedrogen heb. Of beter gezegd, op het verkeerde been gezet heb. Mij vaak van het kastje naar de muur heb laten gaan om mijn identiteit vast te stellen. Een feit waarvan ik nu denk dat er niks veranderlijker is dan een mens. Dus ik kan wel stellen dat ik op dit punt al een stuk wijzer ben. Ik gelukkig nog steeds eigenwijs ben. En dit stukje van mijn identiteit tussen, in en door de jaren heen wel wat problemen met zich meegebracht heeft. Maar op dat vlak mag ik van geluk spreken. En dat doe ik dan ook. Maar het feit dat het de tijd kost om voor jezelf te bepalen welk pad je moet bewandelen en wat jouw toekomst zal zijn, is geheel afhankelijk van het feit hoe afhankelijk je wil zijn. Ongeacht welk vak of professie je ambieert of nastreeft, welke afkomst, buurt of cultuur je claimt, waar je wie gestaan heeft, wie wat gedaan heeft, hoe stoer het je dacht dat je was, maar niet wist wat je iemand aandeed. Dat jij als eerste de juiste beslissing nam en helemaal niemand je dat nadeed. Jij bent de meester in jouw wereld. En hoe eerder je dat op een positieve manier begrijpt, zijn er mensen die je nastreeft. Nog beter gezegd, mensen die dat nastreven. En dan gaat jouw leven niet van een 10 naar een 9. Nee, het gaat van zoekend naar een zegen. Van boos naar tevreden. Maar nooit meteen tevreden in de breedste zin van het leven. Want je ambities moet je behouden. En je doelen moet je nastreven. Je identiteit is zoveel meer omvattender dan de goede of de slechte tijden die je hebt moeten doorstaan in je leven. Zoveel meer dan de cadeaus die je wel of niet hebt gekregen. Ja, daar is hij. In deze wereld waar wij leven bestaat je identiteit voor 80% uit nieuwe dingen. En voor 20% uit wat je mee hebt gekregen. En geloof me, ook dat kan ik weten. Aan klagen is geen gebrek en er zijn er nog niet genoeg die zich losbreken. Maar ook dat begrijp ik. En dat moet iedereen voor zichzelf weten. Maar als er kansen er zijn en jij weet wat je wil, laat je dan niet stoppen. Niet breken. Niet afleiden. Want weten wat je wil is stap 1 van je identiteit, maar dat komt nooit meteen. Althans niet voor iedereen. En ook dat kan ik weten. Het leven verloopt in fases. En ik geloof dat niemand jou kan zeggen hoe je moet leven. Dat je afkomst of verleden moet vergeten. Je geluk moet je zelf maken en creëren en niet van een lijstje afstrepen. Je wil leven naar de maatstaf en de waardigheid waar je zelf in kan vinden. Eten van het bord waar jij van wil en die 20% dan weer doorgeven aan je kinderen. Dus je identiteit vinden is volgens mij vooral een kwestie van niet te hard van stapel lopen. Niet te veel overal proberen een touw aan vast te knopen. Je eigen pad te belopen en badmeester worden van het zwembad dat past bij het huis waar jij later in wil wonen. Hartstikke bedankt, Vincent. Heren, helemaal geweldig. We zijn aan het einde gekomen van Dichter bij ons. Maar voordat... Ja, sorry, Gabriel. Jullie zijn nog aan de beurt. Dat komt nog, schatje. Dat is natuurlijk even een toetje. Marcel is al geweest. Maar voordat ik afscheid van jullie ga nemen, wil ik jullie alleen nog eventjes wijzen. Volgende week vrijdag, de 28e vanaf 2:30, is IBTV weer druk bezig met het verslaan van de Festival I Am. En nou ja... Hartstikke bedankt. Tot dan en voor nu tot ziens. Even een daverend applaus natuurlijk nog, want Gabriel gaat nog eventjes een toegift geven voor Gabriel Kousbroek en de Motor Toaster. Ja, heel snel even voorstellen. Op accordeon zit Bos en op de zingende zaag is Miss Erin Kosinski.
tergend. Tergend, wurgend, tergend. Gezwijmel van onzin uitkramende hippiedichters. Tergend, wurgend, tergend. Eindeloze opsommingen waarvan men het liefst de eigen stem versterkt. Hoort, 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 hoort. Tergend, wurgend, tergend. Fantasieloze, ongelukkige schepsels. In wiens oor ooit door mensen die moe waren gefluisterd is. Dat ze het vaker moesten gaan doen. Dat ze een podium moesten gaan zoeken. Dat ze het uit. Tergend, wurgend, tergend. Van die dichters die verwachten dat je je mond houdt tijdens hun zielige vertoningen. Die kwaad worden als het publiek baldadig wordt van al die ego-beslommeringen. Slopen, zagen, tergend. Opgesomd met klagende stemmen in onvervals zagend Amsterdamse accent. Tergend, burger, tergend. Egomane, sentimentele, poëtische zeurkousen. Klagend, zeurende, zuurpruimen. Rot op, gaat heen. Met kiezelstenen in je mond op het strand. Je verzen uitbrullen. Tegen de wind in. Tegen de wind in. Maar niet... Hier! En dan nu Brittany, denk ik nog. Als de Britney Spears meisjes binnenkomen, ben ik vertrokken. Als de jongens met de gladde haren en ringbaardjes binnenkomen, ben ik weg. Als het Aquilera volk de disco overspoelt met hun perfecte koppen, hun gladde haren en hun voorgescheurde kleren. Als zij hun geautomatiseerde danspasjes uitproberen. Als ze met hun gearomatiseerde glimlach de barman hypnotiseren. Als ze in de rij voor de play met hun mobieltje staan te whatsappen. Ben ik al lang vertrokken? Is mijn generatie al naar bed? Zijn mijn voeten versleten? En heb ik in gedachten een massaslachting veroorzaakt? Britney. Britney. Als de navelmeisjes en hun uitgepeerste vriendjes gaan housen in de nacht. Als de kakenmalende pubers de dertigers passeren. Als de kakkelakken de kakkende kut-dj's met hun gesto en sprongetjes het publiek hypnotiseren. Als ik al 2 keer tegen de macho's ben gebotst, heb ik het wel gezien. Als zij hier zijn
Mijn danspasje is verbleekt. Fiets ik door de sneeuw naar huis. Verslagen door de Pepsi Generation. Britney fucking Spears!